Nou, mijn naam is Chris Munten, bestuurslid van de BCL en natuurlijk ben ik ook een ambassadeur van de Vastelovend. De Drekers die gaan dit jaar het BCL-treffen organiseren in Groot Venlo in Blierik wel te verstaan. Vandaag zijn we bezig met de eerste dag met de roadshow hier in Horst. En na deze gemeente volgen er nog 32 gemeentes. Een groot feest wordt het 19 en 20 november van dit jaar. Ik zou zeggen, kom allemaal naar Blierik, kom naar de Drekers, want dit wilt je niet missen. Ik ben ambassadeur van de carnaval. In Horst en de Maas vieren we met veel lol en plezier Vastelovend. En ook in Venlo doen we dat keer. En ik wens Leeuwarden heel veel succes met de organisatie van de BCL. Goedemorgen, het is nog vroeg, maar even een anekdote over de carnaval, de Vastelovend. Waarom is het zo verbroederend? De Drekers laten het leuk zien, die proberen heel Limburg te verbroederen met het BCL. En dat is ook echt Vastelovend. We proberen dat hier in Horst bij de Dreumel ook altijd te doen. Daar hebben we met de Vastelovend de Meerthal heel veel omdraaid en daarna gaat het verder in de deur bij de cafés. Goedemorgen, ja, we zien van Ezelskop, de carnavalsvereniging uit Zevenum en Burrum zien we ambassadeur van de Vastelovend. Ja, Vastelovend zit dus in het bloed, dat vieren we in hart en nieren. Het is een samenhorigheid wat 3 dagen in het jaar plaatsvindt en een hele lange traditie heeft. Iedereen is gelijk, arm, riek, oud, jong, lang, kort, groen, blank. Het maakt allemaal niet uit, want we zien allemaal dan niet in ons normale kledij en doen lekker gek en kunnen even alles vergeten en dat is echt Vastelovend. En nogmaals, goedemorgen. Wij dragen de Vastelovend een warm hart toe. Wij zijn van mening dat Vastelovend vieren nooit verloren moet gaan. Wij willen dat ook keer doorgeven aan onze jeugd en de jeugd uit de toekomst. Ik heb dat zelf ook afgelopen jaar in een stukje geschreven bij ons in het plaatselijk krantje. Daarom zien wij namens de carnavalsvereniging de Ezelskop ambassadeur van de Vastelovend. Dus je kunt doen wat je op dat moment wat je invelt en laat het lekker gaan. En dat ook nog zeker. We willen de Drekers heel veel succes wensen met de BCL in 2016. Allah! Ik ben ambassadeur van de Vastelovend, omdat ik vind dat Vastelovend in het DNA van Limburg is. Het is een virus dat wij allemaal hebben en wat zo af en toe op onverwachte momenten uit kan breken, zoals bijvoorbeeld op zaterdag 23 april, als er bij de Drekers in Horst op de Meer een reclame te maken voor het BCL-treffen. Een leuk nieuw initiatief waaraan je kunt zien dat de jeugd de carnaval ook nog steeds een warm hart toedraagt en dat het left bij ons al zal blijven leven tot de lengte vandaag. Ik moet vertellen waarom ik ambassadeur van de Vastelovend ben. Ik ben toevallig bestuurslid van de BCL, voorzitter van district Noord, maar niet daarom. Als ambassadeur van de Vastelovend zit dat er van Kalens aan in. Zit ik in het bloed en dat moest ze wel, of ze wil of niet. Dus iedereen die er aan mij doet, als het is te kijken neer voor de weg met een optocht of een activiteit, dat hoef je niet bestuurlijk te zien, maar als er van hils, het zit ik in het bloed. En daarom ben ik ambassadeur van de Vastelovend. Nou, ik ben ambassadeur van de carnaval, zoals we dat noemen in Horst, zal ik maar zeggen. Omdat carnaval een feest is van het hele volk, hoort bij de cultuur van Limburg. Dat dragen we her en bij. En ik wil namens het carnavalscomité Metrik, de Drekers, heel veel succes wensen met de organisatie van het BCL. Dat het een fantastisch feest mag worden, veel bezoek, gezellige bijeenkomst en we zien elkaar door ongetwijfeld. Bedankt.